We zijn hier bij het Blommenparadieske. Dit is een van de hoofdlocaties van het Brommelsfestijn. En het thema dit hier is echt volksverhaal. Brommelswifke, waarom Brommelswifke? Ja, Brommelswifke, ik ben je eigenlijk midden tussen de brommeltjes in de onderwal. En daar eet ik van en daar drink ik van en daar maak ik lekkere dingetjes van. En ik hoop natuurlijk dat dit festival er is, dat er volle meer mensen van de brommeltjes en de twambikers genieten maaien en dat ze dat meer witte wedstrijd vinden matten. Brommels en muziek, wat heeft dat mogelijk ook? Nou, we zongen net over de twambaaien, dat doen we net. Maar het is meer zo vergroeid, zeg maar, vanuit dat we je twambaaien heen en dat we zeggen, nou eigenlijk zullen we de activiteiten die we weer op een muziekplaats hebben, en koppelen kunnen aan dat feest. En zodat het een ongedwongen iets wordt waar iedereen zijn eigen ding van kan en van mooi. En daar is muziek een reden creëren. Er zijn in totaal denk ik wel een 50 locaties die meedoen. Deels zijn dat locaties van boeren die hier op een heem hebben. Dat wordt gecoördineerd door het Marlijke Frieske Wouden. En in het boerenland kunnen mensen plukken gaan, twambij plukken. We willen eigenlijk de traditie die er altijd in de woorden geweest is van het ziekje van twambijen, willen we stimuleren zodat de mensen meer weer in de natuur en het landschap komen. En dat ik daar toch meer waarderen worden. We hebben hier een cadeau-strijkwinkel. We verkopen waddenproducten en we verkopen waterpiekproducten. Dat is eigenlijk het keurmerk van de waterpiek, van de streekproducten, zodat je weet dat het daadwerkelijk uit de wadden komt. Dus dat vinden we hier wel heel erg belangrijk. Komen er een paar mensen op aan? Ja, mensen zijn nieuwsgierig. Mensen willen wel weten dat ze echt nou het product eten, dat het hier daadwerkelijk bij komt. Er zijn steeds meer mensen echt geïnteresseerd. Die verdiep je volle meer. Vaak als het ergens is, wist vaak net als het krijgt. En je kist het vertellen. Je kist de boer achter vertellen. Je kist er erheen sturen. Dit is een heel bijzonder plakje, want vroeger was dit een verzamelplak voor wetten. Je zit nog een wel in een vijver. En sinds een jaar hebben wij nou de oude pomp die erop zit, die hebben wij weer om. Dus daar zijn we bezig om die te restaureren. En dan willen we die weer op een wel gaan. Want zoals het nou ook is dat je zoveel mensen zich lekker vernuiveren, zo wie het vroeger ook. Wij gooien rustig met terug. Want we proberen het alle jaren weer een neerdraaien aan te gaan. En we zorgen dat er altijd weer, nou zijn al 50 locaties, dus er is een grote belangstelling van ondernemers om daar mee te doen. En dat stimuleert dus ook omraak natuurlijk. Dat Brommelsfestijn, wat vind je daar zelf eigenlijk van? Nou, ik vind het een hele mooie manier om weer om te gaan naar wat in intentie om gaat. Het is natuurlijk niks mooiers dan dat je te gaan of alleen in het veld binnen en dan zie je naar de brommels. Ik bedoel, ze zijn hartstikke lekker, super gezond. Maar wat is het leuk dat je gewoon wel lekker met elkaar daarom zie je. En daar tijd van maakt je boeken door. En daar met elkaar van genieten. Want ik bedoel, de beleving van dingen, dat is van mijn leven. En dat staat bij mij heel dichtbij. En dat hoop ik ook op deze manier bij wat mensen maken. Ja. We hebben bijvoorbeeld een poppenkast. Met poppen en alles erbij, maar er is geen speler. En we zijn van de morgen zien hoe het begon. En de hele dag wordt er op poppenkast spelen. Maar we hebben geen spelers, dat doen ze meestal zelf. En dat is gewoon zo'n mooi lied. En hierachter ben je een knutseling. Nou, dan denk ik, bij je dat nog. Dat je leest wat wol op de tafel en het redt zich. Binnen, op het terras of waar dan ook. De simmer strielt u die radio.